Aubaarden, even zingen voor de koning. En voor Maxima uiteraard. En het is het begin van de Koningsdag. Ja. Gaat u ook nog even naar de Rommelmarkt? Ja, daar gaan we ook even overheen lopen uiteraard. En er staat even in. Even sneupen, hè? Misschien zit er nog wat voor ons bij, maar meestal is het even sneupen. Bij de start van Koningsdag 2017. En die starten we nog steeds met de Aubaarden. Wij doen dat heel graag om met elkaar feestelijk Koningsdag te starten. We hebben een heel mooi programma. Nou, Danette, wat zijn wat jou betreft de toppers? Nou, ik mag zo meteen ook het startschot geven van de badetjesrace. Het is voor het goede doel. Het vergeten kind, heel erg leuk. Ik zou zeggen, als het nog kan, doe er aan mee. Daar heb ik heel erg veel zin in. Dames en heren, jongens en meisjes, ik wens jullie een hele fijne en straks zonovergoten Koningsdag. Maak er iets moois van. Verrassend dichtbij.